Hi, hallo. Wij zijn redactie Op Nijs en wij zijn op zoek naar verhalen uit Hardergriep. We vroegen ons af of u misschien ook verhalen weet uit Hardergriep. In het hart van Hardergriep is een unieke pop-up Nijs-redactie Talimkaan. 6 maanden lang zullen 4 studenten van Hogeschool Windesheim-Zwolle het lokale Nijs dichter bij de Mienskip brengen. We zijn echt op zoek naar wat zijn echt thema's, waar zitten mensen mee, wat zijn de problemen van mensen. Maar ook misschien wat vinden ze leuk of wat zijn echt thema's waar ze trots op zijn binnen het dorp. Of dat er bijvoorbeeld problemen zijn binnen één generatie of één groep waarvan de rest van het dorp misschien geen weet heeft. Ja, hoeft ook niet allemaal alleen maar over nieuws te gaan. Dus het is ook gewoon leuk om een gesprek met iemand aan te gaan. Onze ervaring is dat dat ook altijd wel heel erg helpt. Iemand zegt van we hebben iemand hier in het dorp en die doet iets heel erg leuks. Of die heeft een leuke hobby en we vinden dat hij misschien wat meer aandacht nodig heeft. Dat zou kunnen. Maar het kunnen ook gewoon echt thema's zijn zoals, het zou zo klein kunnen zijn als stoeptegels die niet goed staan. Of zoiets als dat de wijkagent eigenlijk niet bereikbaar is. De verhalen die de Nijs-redactie maakt worden ook geplaatst bij mediapartner RTV NOF als onvulling op haar berichtjouwing. Er wordt vrij weinig screens zelf voor Hardergriep. Er is bijvoorbeeld net een nieuwssite zoals bijvoorbeeld Nieuws uit Kolm die echt specifiek scroot over het dorp zelf. Dus het is wel goed dat bepaalde onderwerpen misschien meer onder de aandacht komen op deze manier. Vanuit haar tijdelijke werkplek in het cultureel centrum het Maskelien zullen ze op zoek naar verhalen. Maar ze blowen net binnen. Ze beziek je ook op orenwiezen maar de inwoners van het dorp in contact te komen. De laatste weekend ben we heel veel aanwezig geweest bij bijvoorbeeld het koffieuurtje hier in het Maskelien of het koffieuurtje in het Tjerken. We proberen je zo vol mogelijk te mengen eigenlijk onder de Hardergriepers en uw gezicht te laten zien. Tot nu toe levert dat hele leuke gesprekken op, maar we hopen natuurlijk dat dat nog volle meer komt de komende weken. Heb jij een leuk verhaal of juist iets waar je tegenaan loopt? Neem dan contact op met ons op Nijs. Wij zijn te bereiken via Facebook, via Instagram, via de telefoon en via mail.